Jongens en meisjes, dit is Mark. Hoi Mark. Mark is nieuw in de klas. Hij vindt niemand leuk, maar houdt wel heel erg van aardappelen shapen. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik iets met mijn aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik iets met mijn aardappelkanon. Kom buiten speulen, gewoon van voetballen, versleet keepers als ik shake met de piepers. Kom buiten speulen, gewoon van voetballen, versleet keepers als ik shake met de piepers. Als ik shake met de piepers. Krijg ik toch wel, kom door de speulen, en gewoon van voetballen, versleet keepers uit die shit met de piepers. Shade op de starters. Domme gasten of domme grieten, maar ik doe het liever anderen gefrieten. Ja. Ik schuim in mijn shank, dat opgevoerde ding. Dat is zo afgeracht dat de lak niet meer blinkt. Ik geef geen fooi, dus ik krijg denk ze een bon. Dan kom ik terug met de aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik iets met mijn aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik iets met mijn aardappelkanon. Ik shake door de roet en ik riet een blauwe droet. Hoi. Met de I sono mi ha fatto